Heb jij hem ook in een leuk cadeautje? Laat zien. Zo, hé. Het is klaar. Gaat goed hier? Hier gaat alles goed. Ja? Met u ook? Niet zo hard rijden, hè? Nee, ik rijd gewoon achter Marianne. Die ging rustig gas geven. Ik geloof er niks van. Ik ook niet. Klinkt het beter als de Corvette? Zo ja. Zeg maar ja. Zo ja, voor je eigen Ja, veiligheid doe maar, maken. doe maar. Ja. Beter. Laatste ritje van de dag.